Kijk eens, ik zie die stroom. Kijk eens, die Turken die kunnen niet alles tegenhouden. Zolang het de Europese Unie het zo makkelijk maakt om die mensen binnen te halen. En wat zie je? Volgens mij is wat we nu zien, die hele migrantenproblematiek, is voor mij een voorbode voor een oorlog die we gaan voeren om Syrië. En dat zijn stappen. Oh ja? Ja. Een complot? Een complot wil ik het niet noemen, want dat heeft wel een negatieve klank. Nou, maar dit verhaal heeft ook onaardig. Maar de stappen wat je nu ziet, is dat de Europese Unie de poorten heeft opengezet. Wagenwijd open, dat hebben we nu gezien. Ja? Want wat willen ze? Ze willen dat de Europese bevolking gewoon eigenlijk zegt van ja, we moeten iets gaan doen aan die Syrische kwestie. Meneer Van Bommel wil reageren. Okay. Ja, want ik zie dat ook in de Tweede Kamer. Kijk nou naar dat CDA-plan. Safe havens, ja. Zogenaamd in Syrië, betekent wel eerst bombarderen op grote schaal in Syrië. Maar en grondtroepen naar Syrië. Ja. Okay. En dat is niet bedoeld om die arme Syriërs te helpen. Dus het is bedoeld om vluchtelingen te voorkomen dat het luchtvoetserij is. Ja, natuurlijk. Gaat okay, maar mag ik nog eventjes, ik wil nog even mijn stap afmaken. Dus veel migranten. Op een gegeven moment zitten daar ISIS-strijders door. We krijgen geheid, krijgen we hier aanslagen. Mensen worden zo scheidsgezet, zeggen van oké, nu gaan we militair ingrijpen in Syrië. Dat zal het eerst tegen ISIS zijn en dan tegen Bashar al-Assad. Dus het is maar meer vluchtelingen daardoor. En alleen meer, en een hele grote oorlog. Dus wat daar gebeurt? Dus wie heeft daar belang bij? Alleen maar meer vluchten. Ah, jongen, Amerika, West-Europa heeft er altijd belang bij om het Midden-Oosten chaos te maken. Geloof jij niet, Thierry, dit verhaal? Nou, ik moet er even aan wennen, zeg maar. Jij schrikt niet vaak. Nou, dus eigenlijk wat je eigenlijk zegt is, we zitten in een soort drie-fase plan, waarbij het begint met grote groepen vluchtelingen. Fase 2 is crisis, oorlog, terreur in Europa. Fase 3 is een grootscheep, zeg maar, nieuwe Irak-oorlog, maar dan in Syrië. Ja. Het punt met Syrië is natuurlijk. Ik heb er niet zo'n zin in. Het is toch duidelijk dat de internationale gemeenschap ten aanzien van Syrië grote fouten gemaakt heeft. Men heeft van het begin af aan gezegd: nou, we gaan daar de oppositie bewapenen en dan is Assad wel zo weg. Ja, dat is niet uitgekomen. We zijn 200.000 doden verder. Dus nou moet men wel vervolgstappen zetten. En wanneer men niet de eigen troepen stuurt, dan zal men wel zorgen dat daar mensen bewapend worden en dat daar de zaak wordt uitgevoerd. Die landen krijgen oorlog. Jongens, heel even die landen. Ze willen ze kapot maken. Ik geloof niet in de complottheorie of die stappenplan, maar als dit betekent dat er eindelijk grondtroepen naartoe gaan en naast de Koerden tegen het tuig van ISIS gaan strijden, dan ben ik voor. Ja, oké, maar het gaat niet om ISIS. Het gaat ook tegen Bashar al-Assad. En dat zullen de Russen nooit toestaan. Dus je krijgt een gigantische grote oorlog. Er ontstaat een megastaat op dit moment dat alleen maar uit is op dood en verderf. Dus dan kunnen we hierover filosoferen en fantaseren. ISIS is maar een part of the problem. Nou jongens, dit is niet een verhaal waar we lekker mee naar bed gaan. Nee, maar Thierry en ik. We lossen het niet op. We gaan hier niet lekker van slapen. Rutger? Nee, maar het is wel aannemelijk. Wij lossen het niet op met meer geweld. Dus iedereen die pleit voor grondtroepen bombarderen in Syrië. Het punt is dat in Syrië met meer geweld en met meer wapens geen stabiliteit zal komen. Okay.